Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom, ja dit is de kinderkrom. Ding en spring die boter om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkrom, vrije blije kinderkrom. De kinderkrom is voor... Goedemorgen fans uit Limburg, hier is Jippe en Paulien en we hebben twee pieperige meiden op bezoek. Wem zit jij, dames? Mooi Jippe, kent ze mij dan niet meer? En waarom kent ze mij ook niet meer? Jippe, dat zijn Lauren en Lonne. Die vonden het zo gezellig vorige week dat ze deze week weer moeten komen. Oh ja, die had je een mail gestuurd. Tja, en dan wordt het nu de allerhoogste tijd voor te gaan kijken naar de uitreiking van de Kindercultuurprijs 2012 in de studio van TV Limburg. Jongens en meisjes, ik ben hier vandaag in Remung. Ik sta nu voor de studio van TV Limburg, want hij is vandaag de uitreiking van de Kindercultuurprijs. Deze kinderen zijn allemaal genomineerd, die komen uit Venlo. Wat denk je gaat gewinnen? Ja, Waarom? dat wil goed zien. Nou, ik ben heel benieuwd. Kom mee naar binnen, gaan we. En vertel eens, waarom denk je dat jij kans zou maken op de Kindercultuurprijs? Omdat wij de enigste zijn die wat opvoeren. Wauw, wat ga je dan opvoeren? Een dansje. Ik ben benieuwd. Succes hè! Ja, welkom bij de uitreiking van de Kindercultuurprijs. Achter mij ziet je al 12 genomineerden. Ja, met allemaal mensen die er natuurlijk bij huren met knikkende knieën zitten. Want ja, wat is het spannend. Vandaag kregen we te huren wie uiteindelijk de prijs en de wachtgate slijpen. Ja, de mensen thuis, misschien hebben sommigen nog een beetje een uitleg nodig wat die Kindercultuurprijs nou precies inhoudt. Ja, de Kindercultuurprijs is een vast onderdeel van een kinderkrom. Dan moest het niet zien als een tv-serie, maar echt een podium voor kunst en cultuur. Ja, waar instellingen aan mee kunnen doen, scholen, noem maar op, van alles kan er aan meedoen. Ja, en het moet natuurlijk wel met kunst en cultuur te maken hebben. Ja, kinderen zijn natuurlijk altijd blij als het vakantie is. Er zijn er genoeg hopen leuke dingen te doen. Maar in Maasbree was dit jaar een extra feestje te vieren. Namelijk het jubileum van het kindervakantiewerk door in de plaats. We hebben op de bank ook Henk van Ninhuis. Ja. Klopt, ja. Ja, jij is natuurlijk voorzitter van het KWV. Ja. En vertel, dat 50-jarige bestond, dat is natuurlijk wel heel speciaal geweest. Dat is heel speciaal, maar wil ik even vooraf zeggen, als we de medewerking van de hele Maasbreedse gemeenschap niet hebben, wie weet die hebben met kindervakantiewerk, dan denk ik niet dat we dat 50 jaar vol hebben gegooid. Geeft zich echt ieder jaar doorheen, dat kindervakantiewerk? Ja. Ja? Wat kan ze er allemaal doen? Een grote bos, dan is altijd iets spannends of zo. En dat is altijd vet cool. Kabelbaan en een modderbad. Ja, een modderbad? Ja. Geeft ze dan de hele week doorheen of hoe lang duurt dat? 6 dagen. En wat vindt ze nou leuker eigenlijk? Echt op vakantie gaan of toch het kindervakantiewerk? Ik denk toch kindervakantiewerk. Want Nou, dat is een groot compliment om te krijgen, toch? Ja. Hey, ik heb een vraagje. Als je nou moet kiezen tussen op vakantie gaan of KVW, wat kies je dan? Lastige keuzes. Waarom? Bij vakantie kun je lekker niks doen, heel erg rustig. Maar met KVW ben je wel gezellig met je vrienden op stap, krijg je superleuke leiders. En ben je gewoon lekker gezellig bezig. Maar uitrusten, dat dan weer niet. Dat zit er niet in hier. Hey, en wat is nou zo leuk aan die leiders? Ze zijn grappig en je kunt lekker met ze dollen. Dit is Bart, de directeur van TV Limburg. Bart, wat vind je ervan dat al deze kinderen hier in jouw studio zijn? Ja, eigenlijk is dat geweldig. Hè? Ik bedoel, kijk eens om je heen wat een enthousiasme en hoe leuk dat is. En dan hier vandaag bij TVL de uitreiking van de Kindercultuurprijs. Ja, wat wil je nog meer eigenlijk? Ja, zeker weten. En kinderen, hoe belangrijk vind je dat kinderen op tv komen? Kinderen is heel belangrijk. Kijk, het grote probleem is dat er relatief te weinig programma's zijn voor kinderen. Wij zijn heel blij dat wij nu de kinderkram op de televisie hebben. Maar eigenlijk moeten er veel meer programma's komen. Het is toch de jeugd, is de toekomst.
Dus wat dat betreft, het zijn onze nieuwe generatie kijkers. Dus heel belangrijk. Hey, en Gedot, mee met het project, het verkeersproject? Ja, verkeersplein. Hey, en vertel eens, wat heb je er nou van geleerd? Ja, van alles. Zoals? Wat ze als verkeersdeelnemer moest doen. Noem eens een voorbeeld. Oogcontact maken als de zebrapad wil zo versteken. Wauw, ik hoor allemaal hele knappe dingen. Denk je dat je gaat winnen? Ja. Waarom? Door hem. We zullen zien. Ja, voor het kindervakantiewerk in Maasbree worden kinderen gewoon zorgeloos aan het genieten zien. Gewoon van iets heel anders, namelijk nog kinderen die zich ook bezighouden met mantelzorg. En daarvoor zit Gaby mee op de bank. Ja, Tanja Goesen, ik kan ze even kort uitleggen wat mantelzorg nou precies is. Ja, mantelzorger ben je. Op het moment dat je langdurig zorgt voor iemand in je gezin die vanwege een beperking veel zorg nodig heeft of vanwege een ziekte. En dan kun je denken aan kanker of een meervoudige handicap. Maar kan ook een moeder zijn die MS heeft. En ja, Romy en Julie zijn jonge mantelzorgers. En deze ondersteunen wij vanuit het Steunpunt Mantelzorg ook. Ja, en Julie, wat vind jij nou zo leuk om aan zo'n dag? Als je met anderen daarbij bent? Je weet dat je niet alleen het hebt. Want ik ken buiten die funspot ken ik eigenlijk niet veel andere mensen die ook een gehandicapte broer hebben of zo. Dus. Het is toch wel fijn, denk ik, om dan met anderen erover te kunnen praten, toch? Die een beetje op één lijn liggen. Ja. Ja. Stinkt het hier naar verf? Dit is Gislerne van Kaleidoscoop. Ze zijn hier achter ons bezig met een funspot. Vertel er eens iets meer over. Ja, de funspot van vandaag is workshop graffiti hier bij Cumulus. We doen vaker van dat soort activiteiten. En vandaag hebben we workshop graffiti op grote schilders zoeken. En iedereen maakt iets persoonlijks. Persoonlijke letters die betekenis hebben voor hun. Of iets van symbolen wat ze belangrijk vinden. En we hebben het heel gezellig, zoals je ruikt. We hebben lekker veel verflucht, maar er worden hele mooie resultaten gemaakt. Dus, Hallo, ik ben Kasper en ik zorg voor mijn broer Mathieu. Hoi, ik ben Floris en ik zorg voor mijn zusje. Hoi, ik ben Dre. Ik zorg voor allebei mijn ouders omdat ze gehandicapt zijn. Hallo, ik ben Sabrina, ik ben 8 jaar en ik zorg voor mijn gehandicapt zusje. Je moet heel stil zijn, want achter mij zijn de uitzendingen. Kom mee naar binnen. Hé, moet ik iets harder praten? Gewoon een kijkje nemen bij de regie. Want ja, ik ben heel benieuwd wie dat jij deed in Limburg. Oh, mas, eens kijken, wat een techniek, hé. Wat een knopjes allemaal. En allemaal op die schermen, zus voor de beelden. Maar volgens mij stoor ik een beetje, dus kom gewoon gauw weer. Hij maakt natuurlijk ook items, net zoals bij de Kingerkrom bij Justus. Ja, en er is natuurlijk niet alleen maar camerawerk bij nodig, nee. Er moet van alles voorbereid worden, er moet van alles uitgetypt worden. Nou, en zo'n dingen doen ze dus ook op de redactie. De Patricia School Oudpij. Ja, wat heb je nou precies gedaan om dat verkeer beter te leren kennen? Ja, als verkeersdag heb ik kreeg er wel de hele school les. Dus ja, van activiteiten met de fiets en zo. Het parcours moest doen. Ja, dan kijk ik gewoon naar de borden en dan moet ik ook uitkijken voor voetgangers en zo. Ja, we hebben een heel mooi filmpje ook door weer van, zodat de mensen thuis ook kunnen zien wat er allemaal te beleven valt op het verkeersplein bij op school. Dit is dus een politieman. Houden ze zich gooien aan de regels? Soms. En kids, hou je zichzelf ook een beetje aan de regels en kent u de regels ook al? Gaan ze niet helemaal. Eten heerlijk van het wild, de buit van onze jacht. En troubadours zingen we niet tot bijna middernacht. Nou, geweldig gedaan. Graaf Thomas en Graafin Isa, kom maar gezellig bezig tot de bank. Wat houdt het scholenproject nou precies in? Buiten deze mooie dans natuurlijk. Ja, zeker. We hebben een boekhoed gegeven, Kasteel Horn en zijn bewoners. En door aan gekoppeld een scholenproject. Want we vinden het heel erg belangrijk
dat de kinderen weten hoe ze geboren zijn en wat er allemaal gebeurd is op hun grondgebied. Ja, dat is natuurlijk dan de vrolijkheid wat er vroeger eigenlijk in die woonplaats allemaal gebeurde. Maar hij zich dat verwacht? Nee, eigenlijk niet. Want ik dacht dat Horren zo'n vredig plaatsje was. Een vredig plaatsje, ja. Want we hebben nog een leuk filmpje voor u, waar we ook de dans even weer aan terug zien. Maar ook dat ze ook flink is mee gevechten. Kijk maar. Hij trok heel vaak ten strijde, gewapend met een zwaard. Soldaten liepen dan te voet, de graaf zat op zijn paard. En als de strijd gestreden was, men vijanden versloeg. Ja, we hebben natuurlijk al een hele hoop projecten gezien. Maar Noël, vertel eens, wat vind je ervan tot nu toe? Ja, geweldig. Het enthousiasme van de kenjer, wie ze zelf in die projecten bezig zijn. Maar ook wie ze hier het zelf eigenlijk presenteren. Ja, de zussen zichtbaar nog genieten van waar ze eigenlijk al een hele tijd mee bezig zijn. Ik vind het wel leuk, ja. Want wie belangrijk vindt zich dat de kinderen zo met cultuur bezig zijn en kunst natuurlijk? Ja, weer vind je eigenlijk alles logisch, vanzelfsprekend. Maar dat maakt toch dat het niet voor iedereen zo vanzelfsprekend is. Dat kinderen vooral bezig zijn met de dingen van nu. En naar de toekomst toegericht zijn, terwijl het verleden eigenlijk ook heel belangrijk is. Gezond eten, ja, we weten er alles van. Maar ze door op een bepaalde manier met bezig laten zijn, ja, dat is toch wel spelenderwijs, zo zou ik zeggen. En ja, leuk. Ja, het spannende moment is eindelijk doorgekomen, de prijsuitreiking. Ik heb ze mooie oorkondes, die moet je, Noël Lebens natuurlijk uit gaan handigen. Oké, de derde plaats, Noël. Welke prijs is er aan gekoppeld? De derde prijs is een bedrag wat ook met een 3 begint. Maar er komen nog 2 nullen achter, is een bedrag van €300 wat beschikbaar is gesteld. En natuurlijk een mooie oorkonde. Het scholenproject van Kasteel Horren en zijn bewoners. De gravin en de graaf. Proficiat. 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 Kijk, we gaan snel door natuurlijk naar de volgende, naar nummer 2. En welke prijs krijgt hij? Het is een bedrag van €400. En dat gaat naar kindervakantiewerk, 50 jaar kindervakantiewerk in Maasbree. Proficiat. Wow. Hier staan ze. Nee, proficiat. Proficiat. Hier staat. Het spannende moment. Ja, daar hangt natuurlijk ook weer een mooie prijs aan vast. Maar ook dit beeld, hè? Ja, dat beeld. Ook dit beeld, inderdaad. Dat kennen ze ook mee in de hoes nemen. Dus houd ons niet langer in spanning. Ja. De winnaar van de Kindercultuurprijs 2013. En nee, voor dat beeld een bedrag van €400. En dat gaat naar het zuiden van de provincie. Het gaat naar het project Mantelzorg in Maastricht. Wow! Kom maar mee. Proficiat. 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 Kom naar voren. Kom naar voren. Jij wordt het in ontvangst nemen. Alsjeblieft. Anne, ziet je er blij mee? Ja, zeker. Ja? En jij ook? Ja, ik vind het fantastisch. We zijn heel trots erop. En ja, we hopen ook dat we met de film niet jonge mantelzorgers bereiken. Hè, en niet jonge mantelzorgers kunnen ondersteunen. Daar is het toch zeker voor bedoeld, hè, jongens? Ja. Geniet van de prijs en ook van de dingen die je nog allemaal gaat doen. Ik sta nu tussen de winnaars van de Kindercultuurprijs. Wie vult dat nou? Ja, je doet daaraan mee en dan win je ook nog. Dat is gewoon hartstikke leuk. Ja. Ook dat nog, potverdorie. Heb je enig idee wat je met het geld gaat doen? Ik denk meer funspots organiseren en proberen om meer kinderen te bereiken. Nou, dat gaat helemaal goed komen. Heb je al een mooi plekje voor deze hele mooie Kindercultuurprijs trofee? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ze nog niet. Dan kan je nog heel lang even nadenken. Meiden, geniet ervan. Dankjewel. Ja, zeker. Van harte gefeliciteerd. Wij van de Kinderkrom vangen eigenlijk alle finalisten winnaars. Jongens en meisjes, gang vooral door met waar je mee bezig was. Wij vonden het fantastisch. Wie vond jij het? Ik vond het echt kei spannend. En dicht dan? Ik vond het ook echt kei spannend. Dat was het zeker. Ja, maar helaas, pindakaas zijn we aan het einde van de uitzending gekomen, Paulien. Ik stel voor dat Stigge aftelt. Is goed. Geet op mij, hè? Daar gaan we. 1, 2, 3. De Kinderkrom is verdicht. En proficiat allemaal. Hyper de piep. Hoera! Hyper de piep. Hoera!